Dit is de podcast van Omroep Friesland. Het Zilveren Wetter. Een podcast riegen over de skiëtnis van de klassieke muziek in en uit Friesland. Geerstalling Beert Oosterhaven. Presentatie Beert Oosterhaven en Willem de Vries. En welkom bij deel 12 van het Zilveren Wetter. Een riege oer de klassieke muziek uit Friesland. Vrienden keer gaan we het gewoon onder oren over renaissance en barokmuziek. Aan de hand van werk van Jacques Vredeman, Jan Jans, Starter en Giesbert Japix. Beert Oosterhaven, welkom. Ik bij deze deel 2. Wij geven het jou precies hoe hebben. Ja, Willem. Wij zullen het juist hebben over het tijdrek van de barok. De vorige aflevering hebben we het gewoon over de renaissance muziek en de Ieren barok. En nu is het daar als het ware de volle barok in Friesland. En zoals ik in de vorige aflevering al zei, Willem, is de barok in de muziekgeschiedenis de tijd van lieken nog 1600 tot 1750. Met dank aan het aannemende wolstoom van de bargerij ontstaat in die tijd een evenbeer concertleven ek boeten de haven van Vasten en de kerken om. Er binnen een soort nieuwe muzikale ontjouwings in de barok. De opera en het orkest ontstaan en instrumentale muziek wordt overheerskend. Strijkinstrumenten vormen de basis van het orkest en muzici tonen haar virtuositeit in het zogenaamde concerto. Er wordt ook prachtige solomuziek voor klavier, lute, dat is de luid, en violenskreun. En wij zullen daar in deze aflevering uitnemende voorbeelden van jaren. Wichtige componisten uit de tijd van de barok binnen internationaal Monteverdi, Pachelbel, Purcell, Albinoni, Vivaldi, Telemann, Rameau, Bach en Händel. Op Händel komen we dadelijk nog. Maar Beert, hier wij dan in Friesland in die tijd van de barok echt zulke componisten dan hier, hè? Ja, wisten Willem, hier bij die. Vooral in het tweede part van de barok, zo na 1700 wie dat het geval. Ik neem de namen van Johann Christian Schickert, Reinaldus Popma van Oevering en Jean-Marie Leclerc-Lenné. Alle drie worden in deze aflevering van het Zilveren Wetter behandeld. Maar voordat wij nou naar de componist Schickert gaan, wil ik eerst eventjes een quote, Willem, dat is uit een hele oorgenre van Rolling Stone-gitarist Keith Richards oplezen. Want die uitspraak jouwt namelijk mooi krijgt aan waarom componisten tot de tijden heen hield dit maar weer noten op papier zetten. Keith Richards het resign. Muziek is een noodzakelijkheid. Na eten, lucht, wetter en warmte is muziek de eerstvolgende noodzakelijkheid in het leven. En ik hoop dat de Joodse regering, maar de PVV erin, dat ik eens even hoe nooit denkt. Nou, Johann Christian Schickert, Willem, haast meer door hem, die zal het krekneemde ek onvield hebben. Doet er zijn sonate nummer 1 opus 2 in F-grut in de delen Adagio, Allemande, Allegro, Ciacona en Giga componeren. En hier is die sonate nummer 1 opus 2.
Dat wienen Bob van Asperen, klaversymbol, Lucie van Daal met de violen en Wouter Muller met de cello. En dat weer de sonate nummer 1, opus 2 van Johann Christian Sieghart. De cd dat deze sonate opstaat, vorstelijke muziek, uit 2000 is opname in de Waalse Tjerke hier in Ljouwert. En uitbracht door de Haske Records op het Jereveen. Mijn oren worden een echte Frieske productie dus. Maar Beert, even sprutsen hoe deze componist, wat voor man wie dat eigenlijk? Ja, dat wie Johann Christian Sieghart. Ik zal dadelijk wel hem vertellen wat hij precies wie. Maar eerst wil ik even een paar woorden naar aanleiding van die cd-titel. Is toch correct neem, dus vorstelijke muziek uit 2006. Daar stiert dat nummer, de sonate nummer 1 van Sieghart op. Nou, waarom moest dat, die cd nou de titel vorstelijke muziek hebben? Waarom dat vorstelijk in die titel dus? Nou, over het muziekleven aan het hof van de Frieske Nassau hier in Ljouwert is net een soort bekend. Maar na 1648 komt er verhoring in. De vrede van Münster maakte een eind aan de opstand, de 80-jarige oorlog, werd door Willem Frederik, de vierde Friese stadhouder, en zijn opvolgers meer mogelijkheden kregen om haar taken in Friesland te wijden. En van dat stuit aan treffen wij in de archivalia dan sporen aan van muziekactiviteiten om het Friese Hof vinden. Het is dan vooral te reden om composities die het opdroegen binnen aan een van de Friese Nassau's. Composities die het maken binnen bij bijzondere gelegenheden en muzici die het aan het hof werken hebben. En om nou Willem op die vraag waarom te komen, de Duitse componist Johann Christian Sieghart, hij leefde van Lieke naar 1682 en 1662, had een stikmalig composities aan de Friese Nassau's opdroegen. Hij was binnen in Braunschweig, wenne een skoft in Hamburg en bracht de laatste jaren van zijn lippen terug in Leiden. Maar tussen Santje Zoon en Santje Zien werkte er aan het hof van de Friese Nassau's hier in Ljouwert. En zijn opus 1, sonates voor 1 fluit en basso continuo, is opdroegen aan Henriette Amalia van Anhalt-Dessau. Die Nassau's die kwamen ik al in Duitsland bij. Zijn opus 2, sonates voor 1 hambooi, en hambooi dat is het Frieske woord voor hobo, maar viola en basso continuo, die wordt opdroegen aan Johan Willem Frieso. En ik zal eerst vertellen over het muziekleven om Anna van Hannover heen hier aan het stadhoudelijk hof. Maar eerst, aansluitend nog 1 kwarte compositie van Johann Christian Sieghart. Het is de finale van zijn concert in G-Lieds voor fluit, 2 hamboys en basso continuo. Hier is die sonate. Dat weer Musica ad Renum bij de finale uit het concert in G-Lieds van Johann Christian Sieghart. Beert, de zult wat vertellen over het muziekleven van Anna van Hannover heen. Maar waar wie is zij eigenlijk? Ja, wel vaker dat ik op Anna van Hannover ging. Wat even wat ze kreeg dat van de muziekboom te draaien, zei je dat een sonate wie, maar het wie verzeld een concerto, het wie finale uit een concerto van Sieghart. Ja, waar weer die Anna van Hannover, Willem? Hè? Nou, Anna van Hannover die waart op 2 november 19 binnen op het slot Herrenhausen bij Hannover in Duitsland. Dat was Anna van Hannover.
Ze stoor op 12 januari 1959 in Den Haag. En Anna, die wie de oudste dochter van de lettere Engelse koning George II. Ze trouwt op 24 maart 1934 met Willem Karel Hendrik Frieso, oftewel Willem IV. En haar kwam hem, die wordt dan, hier in Ljouwert, Maria Louise van Hessen-Kassel. En die is bij de Friezen bekend als Marijke Mooi, maar bij de Ljouwerters bekend als Marijke Meu. Over het muziekleven onder het stadhoudelijk hof van Willem IV en zijn vrouw Anna van Hannover is wel aardig wat bekend. Dat had te krijgen met het feit dat Anna, die bijzonder muzikaal wie, verantwoordelijk wie voor een groot activiteiten op muziekgebied. Ze ruchtte een liedse hofkapel op en nog bekende muzici uit om aan het hof te spelen en te componeren. Anna van Hannover was zelfs ook een hartstochtelijk musicienne. Ze wie een geweldig goede klaveciniste en hier een mooie zongstem, staat in haar archieven. Anna, haar muziekleraar in Engeland, wie net iets minder als Georg Friedrich Händel. Händel hier wakker niet met zijn begaafde leerling. Hij neemde Anna de Flower of Princesses, de bloem van haar prinsessen. Bij gelegenheid van haar huwelijk met Willem IV, lieke zijn op 14 maart 1934, schreef Anna zelfs de tekst voor een door Händel componeerde bruiloftslied. Dat hier als titel: This is the day which the Lord has made. Dit is de dag die de Heer maken had. Boven dat componeerde Händel voor het huwelijk een oratorium. Il Parnasso in festa per gli sponsali di Teti e Paleo. Dat op een jong van een bruiloft in het Haymarket Theater in Londen in première ging. Dat weer dus een hele heden, die trouwerij. Nadat het bruidspaar op 11 mei 1934 in Ljouwert aankwam weer, stelde Anna, die als onjong, een liedse hofkapel geer. Anna van Hannover had trouwens van 1934 tot 1947 in het stadhoudelijk hof hier in Ljouwert wennen. En dat stadhoudelijk hof, dat zit dus in de binnenstad aan het Hofplein. Daar zit nu een Fletcher Hotel in. Een van de bijzondere leden van de hofkapel wie Francesco Quirini, een Italiaans violist en componist die afkomstig wie uit Napels. Maar voordat wij nou verder gaan met een andere bekende buitenlander die het aan het Ljouwerter Hof werken had, Jean-Marie Leclerc-Lenné, wil ik het eerst hebben over een hikke en tijne Frieske componist, namelijk Reinaldus Popma van Oevering. Waar je dat nog weer dan? Ja, Willem, dat is een hele orennaam als die ik correct neemde. Ik zei al dat Willem Karel Hendrik Frieso, oftewel Willem IV, de zoon weer van Maria Louise van Hessen-Kassel, oftewel Marijke Meu. Die Anne van Hannover trouwens, die kon net de heating net zo goed maar herskwam, hè, hoe wij, maar wel maar haar man Willem dus. Het wie een heel goed huwelijk. Ik denk dat dat onder de naam Willem leidt. Om zo te zien heen, dus royaal voordat Anna van Hannover het muziekleven aan het Ljouwerter Hof extra optuigde, componeerde de Ljouwerter wargelist Reinaldus Popma van Oevering zijn 6 suites voor het klavier, opgedragen aan de doorluchtige hooggeboren prinsesse Maria Louise, geboren prinsesse van Hessen, en dat moet dus wezen van Hessen-Kassel. Dit is nou eerst eens hartje naar de laatste 3 deeltjes van die suite 5 in G-lieds, de Gavotta, de Rondeau en de Giga van Reinaldus Popma van Oevering, en dan vertel ik daarna meer over zijn persoon.
Dat weer een treie deel uit de suite nummer 5 in G-lieds van Reinaldus Popma van Oevering. Opdroegen dus aan Marijke Meu. Bob van Asperen wie de klavicinist. Beert, er hast nog wat meer te vertellen over die Popma van Oevering, hè? Ja, Willem. Reinaldus Popma van Oevering wie een zoon van Jeltje Popma. Die zo'n 1661 eigenaresse wie van Popta-staten te Wergië. En van Georgius Oevering, dit squalmaster en wargelist in Wergië wie. Georgius waard in Santje Sais als wargelist en squalmaster in Snits beneemd. Sinds zo'n dat wij het dus over hebben, Reinaldus waard op 6 januari 1692 in Wergië doopt. Reinaldus kreeg zijn muziekopleiding na alle gedachten van zijn muzikale huid Georgius. In 1612 werd Reinaldus beneemd ter wargelist van de Galileërkerk, oftewel de Galeiste Kerk in het Fries, in Ljouwert. En een jaar later, in 1613, ter wargelist van de Grote of Jacobinerskerk hier in datzelfde Ljouwert. Reinaldus Popma van Oevering is in 1781 te Ljouwert verstoren op 3 november. Een groot part van zijn muziek was zowel klaversymbol, waar je er al wat van, en wargel is een vroeg synthese van een Franse en Italiaanse stijl van die tijd. Hij zeurde dus ook naar het werk van collega-componisten 4 over de Friese grens heen. En dus creëerde er een heel eigen muziekhandschrift. Het monumentale Müllerwargel in de Grote Kerk van Ljouwert kwam in 1727 mei op initiatief van Reinaldus Popma van Oevering te staan. En op dat wargel speelt nou dezelfde Bob van Asperen als niet correct de ouverture uit Suite 3 in G-lieds van Reinaldus. En daarna dochter dat met de gavotte uit dezelfde suite.
van Asperen Jerven op het multi-wargel hier uit Ljouwdwij. Massaal loer trouwens, maar dat spreekt mij wel heel erg bot oren, Beert. Dat had even weer wat meer diepgang dan misschien zo'n klare symbol. Een Frieske componist. Woest waarom eigenlijk nee, het hof van Anna van Hannover. Met al haar internationale connecties. Hoe waar was het nou hebben aan het eind van deze aflevering van het Zilveren Wetter, Beert? Ja, Willem. De verneemde Franse componist en violenvirtuoos Jean-Marie Leclerc-Lenné werken echt aan het hof in Ljouwert. Hij wilde zelfs de kapelmaster betienen. En hoe weet ik dat nou? Nou, dat docht blikken uit het varwoord bij zijn quatrième livre de sonate à violin seul avec la basse continue uit 1943. Hij schreef erin, en dat heb ik even het Frans overzet in het Friesk, de interesse van jouw koninklijke heegheid voor de wiere schintme van de muziek en de ingaande kennis die je hebben van de beginsels van die kunst binnen net de enige redenen die het mij inspireerden hebben tot het betrouwen om dit werk aan jou, dus aan Anna van Hannover, op te dragen. Ik weet dat jou van alle talentvolle mensen houden. Sterker nog, jou doggen haar de eer aan om haar te begunstigen. Dat heb ik zelfs ondervonden, achter vrouwen, in het hele skoft dat ik teruggebracht heb aan jouw hof. Marie Leclerc die waard in 1697 in Lyon binnen en in 1940 vestigde hem in Nederland. Na alle gedachten om in contact te komen met de Hollandse, of tenminste de in Holland woonde Italiaanse componist Pietro Antonio Locatelli. En die werd op dat stuit in Amsterdam. Daar woer hij contactmuziekje. Tussen 1938 en 1943 weer alle jaren 3 man aan het hof in Ljouwert. Dus bij Anna van Hannover. En in dat laatste jaar ging er nooit definitief naar waarom. Dat er in 1964 onder vreemde omstandigheden vermoorden werd. Jean-Marie Leclerc zijn oeuvre bestaat uit onder meer series sonatensammelingen die het Willens zijn leven stevast op papier publiceren waren. Van 1923 tot en met 1953. Dus een heel skoft. Uit de sonate nummer 2 in E-lieds laten wij nu aan het eind van dit programma in de uitvoering van Bob van Asperen, Lucie van Daal en Wouter Muller nog jaren het Menuetto.
skiet. Deze aflevering gie over barokmuziek hier in Friesland. Hebben mij deze drie componisten, Sieghart, Popma van Oevering en Jean-Marie Leclerc, nou alle barokcomponisten gehad? Nee Willem, want de vorige keer, dus in de volgende aflevering, behandel ik nog één, die is misschien net zo gauw is, namelijk of Unico Wilhelm van Wassenaar. En waarom ik hem echt het rietje barokcomponisten met een connectie naar Friesland rekenen, vertel ik in de volgende aflevering van Het Zilveren Wetter.